Het ministerie van Volksgezondheid en het Nationaal Coördinatiecentrum voor Rampenbeheersing, NCCR, waarschuwen voor ernstige gezondheids- en veiligheidsrisico door de aanhoudende zware regenval in Suriname. De bevolking wordt dringend geadviseerd om ondergelopen straten, bermen en erven te vermijden vanwege het risico op watergedragen ziekten zoals leptospirose, dengue en cholera. Stilstaand water kan gevaarlijke bacteriën, virussen en parasieten bevatten. NCCR-coördinator Jerry Sleenhaert benadrukt de noodzaak van voorbereiding en waakzaamheid. De Meteorologische Dienst Suriname en internationale voorspellingen wijzen op een toename van neerslag door de overgang van de weerfenomeen El Niño naar La Niña, met zware, langdurige regenbuien die normaal in een maand vallen en nu op één dag. De bevolking wordt geadviseerd om waardevolle bezittingen te beschermen tegen waterschade, laarzen te dragen bij verplaatsing door water en voorzichtig te zijn om ongelukken te vermijden. Het advies is een stok te gebruiken om te controleren op verborgen gevaren onder water en het in de gaten houden van huisdieren en ongedierte. Het ministerie van Volksgezondheid adviseert om handen regelmatig te wassen, voedsel en drinkwater goed af te dekken en voedsel dat in contact is gekomen met overstromingswater te vermijden. Het dringende advies blijft om medische hulp te zoeken bij symptomen zoals koorts, misselijkheid, braken, diarree of huiduitslag. Het NCCR en het ministerie van Volksgezondheid zullen de gemeenschap blijven informeren en ondersteunen. Aan de bevolking wordt gevraagd de adviezen nauwlettend op te volgen om uw gezondheid en veiligheid te waarborgen tijdens deze periode van wateroverlast.